Ben je er klaar voor? Helemaal, ja. Okay, dan zou ik zeggen, hij is vormvaster dan Daphne Schippers. En hij is al sneller dan Urbanus. Graag uw hartelijk applaus voor Theo Danes. Dank u wel. Mijn tante klets voortdurend uit haar nek, die breder dan haar hoofd is, door het spek dat jaren in haar lijf ligt op te hopen. Mijn tante klets voortdurend uit haar nek. Er valt helaas geen touw aan vast te knopen. Zijn moeder is zo goed voor hem geweest. Zijn vader heeft zoveel voor hem gedaan. Toch laat de jongen soms zijn eten staan en dan, om dan weer eens te schrokken als een beest. En op zijn racefiets is hij rondgereest en reed daarbij die goede buurvrouw aan. Zijn moeder is zo goed voor hem geweest. Zijn vader heeft zoveel voor hem gedaan. Dus je begrijpt, zijn ouders zijn bevreesd dat hij ondankbaar, doof voor hun vermaan, nog eens naar de gevangenis zal gaan. En dat men dan in alle kranten leest, zijn moeder is zo goed voor hem geweest. Ook mijn vader heeft jarenlang in Indië gevochten. Gewoon met mijn moeder. Zijn er mensen die... Ja, maar je zit zo ongelukkig. Ja. Ik ga het proberen. Ja, nee, net niet. Hij is net niet gehaald. Ja. De terechte eerste plaats in de Willem Wilming dichtwedstrijd 2019... komt daarom toe aan Remco Koplamp uit Spijkenisse. En echtgenote van... Echtgenote van Anneke. Bij Claudia. Ik wist niet wat me nog te wachten stond. Toen ik na heel wat schroom en aarzeling voor het eerst bij Claudia naar binnen ging. Gelukkig bleek mijn bangheid ongegrond. Ik gaf mij over aan haar vaardigheid. Voelde haar vingers strijken langs mijn nek. En door het laken heen haar warme plek. Ik deed mijn ogen dicht, vergat de tijd. Totdat ik opschrok uit mijn dromerij. Met rood gekleurde oconen gaf ik traag, iets wat bedeesd nog, antwoord op haar vraag. Wat korter graag, de oren mogen vrij. Je krijgt van mij een juryrapport en de oorkonde. En bloemen... Ik heb gezien dat uw vrouw ook een prijs gewonnen heeft. Dus u gaat samen met heel erg veel plezier naar huis. En namens iedereen hier in Arlo, gefeliciteerd met uw eerste prijs.